Ja, en daar zijn we weer. Welkom weer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Valentino Otto Gameova en we gaan nog een aflevering van Another Brick in the Mall spelen. Ik dacht van, nou weet je, ik doe er gewoon eentje achteraan. Dus laten we gewoon snel naar de intro gaan en dan gaan we verder. Veel kijkplezier. Yes, beste mensjes, daar zijn we weer. En we gaan verder waar we gebleven waren. Kijken. We zetten de tijd snel. We hebben een goede profit margin. Dus dat is goed. We zitten ook in de plus. De grafiek ziet er goed uit. Hoe zit het daarmee met onze finances? Even kijken. Ja, het gaat gewoon goed. Ah, prima. Niks aan de hand. Niks aan de hand. We zitten in een nieuwe dag. We zitten in de min, maar dat is logisch voor deze dag. We krijgen een... dit is nu. We krijgen dus een staking van het afval. Een staking van het afval. Dus hoe lang duurt dat trouwens? Oh, dat duurt best wel lang. 24 uur strike. Dus 24 uur staking. Oké. Laten we hopen dat dat goed gaat, jongens. We hebben hier trouwens een melding en ze willen heel graag een boekenwinkel. Maar als het goed is hebben we nog geen boeken. We zijn trouwens sales aan het unlocken. Sales monitor. Maar boeken, dat zit volgens mij helemaal onderin, joh. Waarmee kunnen we dan boeken unlocken? Hebben we dat al? Wacht even. Hebben wij dat al? Dat moet dan hier tussen staan ergens. Boeken. Nee, nog gelokt. Kunnen we nog niet doen. Waar valt dat onder dan? Logistics. Oh, kijk. Volgens mij zit het hier ergens bij. Hier, media supplier. Boeken, dvd's, blu-rays, music cd's en videogames. Maar ze willen nog meer. Ze willen een kledingwinkel. Volgens mij maakt het geen reet uit wat je bouwt. Het is gewoon nu op dit moment hold. Het is op dit moment dat ze dat willen, maar volgens mij kun je gewoon doen wat je wil. Kijk hoe ver we ermee zitten. Oh, nog 0%. We waren er letterlijk net mee begonnen. Ja, moeten we even kijken, jongens, want het is een paar uur later dat ik deze video weer maak. Kom op, ik wil beginnen. Volgende dag. We gaan niks veranderen. Tot nu toe. Even kijken hoe dit loopt. Hier zo kunnen we ook niet heel veel zien. Ik wil dit heel graag zien. Daar zijn we nu mee bezig. Sales monitoring. Daar hebben we iets meer inzage, kunnen iets meer zien. En daar zijn we. We gaan de dag beginnen. En we zijn van start. Mooi. En dan kunnen we weer winst draaien. Want dat hebben we nodig. Ik zie niemand die bankjes gebruiken, of wel? Oh ja, wel. Relaxing. Oké, dus het wordt wel daadwerkelijk gebruikt. Oké, mooi. Staan ze er niet voor niks. Want zoals ik in de vorige aflevering al zei, het is de bedoeling om ze zo lang mogelijk in je winkelcentrum te houden. Maar we kunnen wel echt mooi upgraden hoor hier. Ik denk niet dat dat hoeft voor een supermarkt om heel groot te gaan. Maar we missen wel parkeer. We gaan dat doen jongens. We gaan upgraden. We gaan wegen bouwen. Want we moeten door. Even kijken, dan ga ik het aan deze kant doen denk ik. Customer parking. Laten we dat dan ook aan... Oh, wordt dat niet te veel? 2, 4, 6, 18. Laten we dit doen. We moeten natuurlijk ook weer niet te veel doen. Want dan overspoelen we onszelf met klanten. Dan gaat het weer mis. Laten we het zo doen. Kijken hoe dat gaat. We kunnen in ieder geval meer mensen kwijt nu.
Laten we die wegdoen. Even kijken of die melding weer... Ja, waarschijnlijk krijgen we die melding nog een keer, maar... Ja, het gaat goed. Mensen zijn blij. Ik zit op 70%. Dus dat is goed. Er is niks mis mee. Hoe zat het trouwens met die shift planning? We hebben 3 mensen van 1 tot 9. Oh ja, deze hadden part-time gezet. Oké. Okay. Nou, is goed. Ik zie geen problemen. Met die extra parkeer. Ik ben wel benieuwd of mensen nu allemaal kunnen afrekenen voor de tijd. Ja, volgens mij wel. Mooi. 2K hebben we vandaag gemaakt. Althans, dat moeten we nog zien. Even wachten tot 12 uur. En dan kunnen we het namelijk zien wat we precies hebben verdiend. Kom op. Gaan we naar finances. Ja, oké, okay, we hebben dus wel meer verdiend. Grafiek gaat goed. Leningaanvraag gaan we niet doen. Het hoeft niet. Het is onnodig. Kijk, want het, zie je dat? Het verschilt de hele tijd. Het verandert steeds. Laten we dan... Weet je wat we gaan doen, jongens? We gaan dit weghalen. En wat we dan gaan doen... We gaan een drankwinkel maken. Want hoe ziet het er nu uit? Grocery store. Juist. Laten we dan... even kijken. Laten we hier zo'n drankwinkel maken. Customer parking. Laten we dat ook doen hier. Dat ze dat gaan bouwen. En dan gaan we hier zo bouwen. Of de fundering leggen. En die doen we ook 4 van de rand. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Hoe groot moet dat zijn? Poeh, dat is duur. Laten we 50k ervoor uittrekken. Iets meer. Zoiets. Laten we dit doen. Oh, dat is een hoop geld, jongens. Maar ja, we moeten door. We moeten doorgaan. Kijken. Doen we alles. Dan gaan we een muur maken. Oh, dat is zo duur. Nou, hier zijn we vandaag al mee bezig. Dit heeft trouwens geen invloed op als je klanten er zijn of wat dan ook, volgens mij. Gelukkig. Laten we dan... Oh shit, we moeten natuurlijk ook weer hier zo een loading zone neerzetten, denk ik. Ja, laten we dat hier doen. En dan zet ik hier zo een deur. Voor het magazijn. En dan moeten we natuurlijk ook een deur hebben voor de ingang van de drankwinkel. Volgens mij heb ik hem veel te groot gemaakt, jongens. Maar goed, het is de eerste keer dat ik dit doe, dus bear with me. Oké, loading zone. Mooi. Oh, je zit echt recht er tegenaan. Dat is niet echt de bedoeling. Nou, weet je, laat het maar zo doen dan. Dit is de ingang, of zullen we dat hier doen? Wat is het meest handig? Laten we het hier doen. Wat we nu gaan doen, is we gaan een muur bouwen. Deze opslag hoeft niet groot te zijn. We doen alleen maar drank. En dan moeten we ook weer een staf doormaken. Ja. Zetten we hier ook een trashcan buiten neer. Doen we zo. Heb ik een bench? Kan ik dat? Kan ik dupliceren in dit spel? Laten we hier ook een bench neerzetten. Nee, laten we dat niet doen. Shit, shit, shit. Ik wil dat niet. Ik wil dat niet. Hoe heb ik dat daar? Ja, helemaal aan de rand. Laten we dat
hier doen. Doen we hier ook een struikje. En waar zat het ook weer in? Store. In de fridge. Soda. Bier hoort natuurlijk wel in een koelkast. Het hoort wel koud te zijn. Mooi. We hebben dit gedaan. En we kunnen gewoon dit kiezen. Helemaal beneden. We kunnen gewoon zelf kiezen wat we willen. En aangezien we een drankwinkel gaan maken. Tobacco. Cleaning. Unlocks automatic floor scrubs for your janitors. Dat is wel handig. Oh, sorry. Dat is wel handig trouwens. Coffeeshop is ook leuk. Hebben we al gedaan. Laten we dit doen. Cleaning. Laten we dat ook doen. Dus dan hebben we in ieder geval dit staan. Ik vind het trouwens wel jammer dat je niet ramen erin kan doen ofzo. En het schiet al aardig op. Ik bedoel, hoeveel klanten hebben we nou op een dag? 32 in ons winkelcentrum. Of nou ja, winkelcentrum. Nog niet echt, hè. Laten we alvast wat dingen gaan assignen. Dit is een winkel. En dan hebben we hier zo'n storage. Oh shit, wat doe ik nou weer? Nee, dat wil ik niet. Ja, zo ja. En dan gaan we naar manage. En die noemen we dan... laten we gewoon Valentino's tabak, weet ik veel. Nee, ik doe het helemaal verkeerd. Dit is natuurlijk drank. Sorry, ik zat helemaal aan tabakko te denken. Valentino's drankwinkel. En dan doen we... magazijn. Het is drankwinkel, magazijn. Juist, zo ja. En deze is open van 9 tot 5. Laten we dit gewoon 9 tot 5 doen, de drankwinkel. Assign stores moeten we doen. Dat is die. En dan zijn we er natuurlijk nog niet. We moeten nog dingen kopen. Hoe gaat het hiermee? Oh, dat is een heel stuk minder, maar ja. Oh ja, we hebben natuurlijk die drank eruit, jongens. Dat is het natuurlijk waarom we minder draaien. Maar ja, dat gaan we dus hier apart doen. Dus ik hoop dat er dan meer mensen naar die drankwinkel komen. Oké, laten we het doen. We gaan fridge doen voor het bier. Nee, wacht. We gaan eerst een kassa neerzetten. Laten we dat hier doen. Zo ja. Laten we dan een fridge neerzetten. Voor bier. En dan hebben we hier zo de wijn en de liquor, dus de drank. Wijn en drank. Laten we eens kijken hoe dit gaat. Heel benieuwd. Hallo, moeten we nog een vriezer hebben? Ja, of een koelkast. Laten we daar dan bier in gooien. Hier zit een liquor. En hier zit een wijn. Het is natuurlijk nu heel groot. Te groot eigenlijk, maar ik hoop dat als er veel meer mensen komen, dat we dit natuurlijk meer kunnen vullen met drank. We beginnen klein natuurlijk. En nu moet ik mensen aan gaan nemen. Hire cashier. Doen we één kassa mens? Eén kassa mens. Eén kassa medewerker. Wil iemand... Nou ja, snelheid hoeft niet per se, denk ik. Nu niet. En dan doen we hire stock clerk. Laten we... Sociaal hoeft niet. Laten we speed. Laten we dien doen. Shift planning. Nou, dat hoeft niet. Laten we dit gewoon zo houden. Voor nu. Kijk, de leveringen worden gedaan voor de drank. Dat is mooi. En dan hebben we onze drankwinkel als het goed is. Beverage. Oh, wacht even. We moeten toch meer erin zetten.
Liquor. Hoe zit het nu? Liquor store. Oké, mooi. We hebben dat gedaan. Dus, die gaan om 8 uur dit inladen. En dan hoop ik dat het goed gaat. Laten we het hopen. Kijk, we zitten nou natuurlijk op helemaal niks. We zitten zwaar in de min. Dat is logisch. Hoe zit het trouwens hier? 63%. Nou, weet je, kijk, we zijn wel gezakt zoals je ziet met de grafiek. Maar dit is natuurlijk ook niet zo heel raar, aangezien we de drank eruit hebben gehaald. En drank is volgens mij best duur. Als je dat wil verkopen. Selling price, ja, kijk, zie je. Profit 24 euro tot 48 euro. Als we dan kijken bij onze supermarkt, dan is dat minder. Dus onze drank zorgt er eigenlijk voor. Kijk, er komen mensen drank kopen, dat is mooi. Dus we hebben ontdekt dat er een drankwinkel is. Dat is goed. Want we krijgen natuurlijk ook straks diefstallen en dat soort dingen. En ons afval wordt natuurlijk niet opgehaald. En dat kunnen we ook zien. Want hier ligt afval en weet ik het allemaal. Het is ook vies. Kijk, er komen weer mensen drank kopen. Dus dat is goed. Oh, er komen best wel veel mensen drank kopen. Laten we hier zo nog wat meer customer parking neerzetten. Dat is een beetje lastig, want ik zit een beetje eigenlijk te denken van hoe groot gaat het uiteindelijk worden. Kan natuurlijk altijd veranderen. Dus in principe maakt het niet heel veel uit. Want we moeten natuurlijk wel gewoon upgraden. We zitten op 85k. We zitten nog steeds in de min. Nu niet meer. Oh, ik hoop zo dat het goed gaat allemaal. Het gaat dan niet super. Oké, we zitten op 63%. Deze nog niet. Kijken. Moeten we meer mensen bij kantoor hebben? Ik denk het niet. Ik denk dat we het zo kunnen laten even. Kijk, we gaan omhoog. We gaan heel langzaam omhoog. Ik hoop zo dat het werkt, want dan er komen wel aardig wat mensen hoor, die drankwinkel. De drankwinkel is dicht. We kunnen natuurlijk die drankwinkel langer open laten, want normaal gesproken verkopen we natuurlijk ook drank tot 9 uur. Maar ja. Zullen we het gewoon doen? Kijken. 5, laten we hem dan tot 6. We moeten natuurlijk ook gaan switchen. Van personeel, of zeg maar dat ze langer werken. Laten we even wachten tot alles dicht is. Tot 9 en dan even wat veranderen. Ja. Laten we van 9 tot 9 doen. En dan hiren we nog iemand. Laten we dan Nick aannemen. En dan gaan we naar shift planning. Dus Deborah die werkt van 9 tot 5. Deze mag denk ik korter. En dan gaat Nick van 7 tot, of van 5 tot 9. Denk ik, ja. Laten we dat proberen. Dus dan zijn we hier ook gewoon tot 9 open. En dan ben ik benieuwd hoe dat er dan uit gaat zien. Waarschijnlijk precies hetzelfde wat we hadden. Dit gaat ook niet heel snel, hè, jongens. Cleaning technology. Missed sales opportunity. Restrooms.
Oké, mensen willen toiletten. Hoe willen ze dat dan? Moet ik dat apart bouwen? Oh, het gaat sneeuwen, jongens. De winter komt eraan. En we krijgen natuurlijk Christmas season. Dus laten we dan even denken wat meer van die shelves neergooien. Ja, laten we dat doen. Dat kunnen we ook mooi doen nu. Het kost ook meer in onderhoud, maar dat geeft niet. Laten we even kijken wat we daar nog meer in kunnen gooien. Action figure zag ik staan. Wat dan meer? Even kijken hoor. Sportballs. Laten we ice skates doen. Baseball caps. Shit, ik zit weer niet na te denken. Dan is het geen grocery store meer. Shit. Want dat is wel het ding natuurlijk. Daar moet je wel op letten. Ik vergeet dat elke keer. Dat als ik dat doe, dan wordt het geen grocery store meer. Kijk, nu is het dat wel. Maar op het moment dat ik dan die shelves neerzet, dan niet meer. Dan wordt het gewoon een winkel. Dus dan ziet het spel het niet als een grocery store, terwijl ze daar de hele tijd om zeuren. We kunnen ook een slagerij openen, dus dan moeten we alleen maar vers vlees erin zetten. Kijk, dit is goed. Drankwinkel 45%, dus dat zit in het groen. Ik ben eventjes benieuwd hoe dit nu gaat lopen. Want nu draaien we natuurlijk hier ook tot 9. Laten we kijken hoe dat gaat. Want uiteindelijk moet dit veel groter worden natuurlijk. Zodat we echt alles heel mooi kunnen neerzetten. Want nu is het natuurlijk gewoon de inproppen. Oké, dus er komen wel veel mensen hoor op zich. Het is niet stil of zo. Er komen wel continu mensen in de winkel. Laten we er nog een deur in gooien. Even kijken. Stond dat nou? Bij alles. En dan doen we nog een deur hier. Laten we dat doen. Dan kunnen ze van alle kanten erin. Dus mensen die hier parkeren kunnen hier naar binnen. En de mensen die hier parkeren kunnen gelijk hier naar binnen. Yes, kijk, zie je dat? Dan lopen ze naar binnen en dan hop, dan gaan ze hier weg. Dan kunnen ze misschien door naar de supermarkt nog als ze dat willen. Anders is het natuurlijk niet heel efficiënt als iedereen zo moet. En er zit al in het groen, dus dat is goed. Al een tijdje. Zit al op 1000. Hier wordt het natuurlijk ook minder druk nu, omdat we die drank niet meer hebben. De grafiek is wel gewoon stabiel. Of stabiel, het gaat gewoon omhoog en naar beneden. Mensen zijn blij over het algemeen. Hoeveel procent? 65%. Dus dat is gewoon meer dan voldoende. Dat is gewoon goed. En we maken gewoon goed geld nu. Maar ze willen toiletten hebben. Maar ik weet niet of ze dat nou in de supermarkt willen of erbuiten. Volgens mij zou dat niet uit moeten maken dan toch? Products, patrols. Kijk dan, je kunt zelfs waarschijnlijk met security guards kun je zeg maar, noem je dat? Paden maken hoe ze moeten lopen. Anti-theft. Anti-diefstal tags. Wat was het? Manage. Oh, kijk. Restrooms. Ja, ik denk dat het erin moet. Dus in je supermarkt. Denk ik. Ja, of niet. Zullen we gewoon kijken? We gaan het gewoon testen. We kunnen dit gewoon uitbreiden hier naartoe. Laten we dan hier zo een wc maken. Niet zo groot. Laten we dat hier doen.
Oh, dat is duur. Laten we dat 9. Kijk hoor. Laten we dat zo doen. Ja, bouw maar. Geen idee hoe dit werkt, jongens. Kost wel een hoop geld, dat weet ik wel. Oh, is het sneeuw? Ja, het is sneeuw. Lachen. Oké, wat we doen is we gooien er een deur in. Hier zo, denk ik, ja. En dan zetten we een trashcan neer. Nee, doen we niet. We gaan naar restrooms. En dan doen we toilet cube. Oh, er kunnen heel veel toiletten in, joh. Oh, jezus, het kost 1000 per stuk. Laten we dan dit hier zo bouwen. 1, 2, 3, 4. Is dat overdreven? Laten we dat niet doen. Laten we er gewoon 2 doen. En laten we dan 1, 2, 3, 4 doen. Want dat wouden ze. Ze wouden toiletten. Nou, dat hebben we nu. We moeten het ook nog assignen, denk ik. Even wachten. Zones. En dan doen we restroom. En dat gaan we dan noemen naar toiletgebouw. Ja. Mooi. Hebben we dat ook gefixt? Dus hopelijk gaan ze het gebruiken en ben ik dan van die melding af. Het sneeuwt nog steeds heel erg. Het is goed wit. En dan beginnen we bijna met het Christmasseizoen. En dan krijgen we ook weer een strike, weer een staking. En daarna krijgen we Valentijnsdag. Mijn dag. Couples celebrate their love, it gives a nice dinner. Oh god. Fine dining, flowers, greeting cards, wine, jewelry. Oh god, jullie vragen zoveel van mij. Ik ben benieuwd of die mensen het ook daadwerkelijk gaan gebruiken, die wc's. Ik hoop het, want dat was een hoop geld. Alsjeblieft, gebruik de wc's, iemand. Ga je niet menen, dit. Iemand gebruikt de wc's, jongens. Oh, waarom gebruikt niemand mijn wc's? Zet ze toch niet voor niks neer? Oké, vaag dit. Meen je niet? Shit, man. Ze moeten dus wel in je winkel. Oké. Ik heb geen melding gekregen over die wc's. Dus laten we het even afwachten. Als ik nou wel weer een melding krijg, dan weet ik dus dat ik het verkeerd heb gedaan. En dat ik ze het in moet bouwen. In de winkel. Ik hoop het niet, want dan moet ik natuurlijk hier weer gaan updaten. Maar ik ben er bang voor. Ja, ze willen echt van alles. Tabak, ze willen gewoon alles hebben. Cleaning technology hebben we nog niet gedaan. Eigenlijk moeten we die mensen ook 's nachts hebben werken gewoon. Wat is dat dan? Start of spring. Komt de lente weer. En we krijgen nu het Christmas event. Kijk hoor, diapers, running shoes. We kunnen het natuurlijk aanpassen. Want als je kijkt. Heb ik board games bijvoorbeeld? Backpacks doen we in plaats van backpacks doen we board games. We hebben in ieder geval iets meer. Action figures en toys. Action figures. Heel mooi. Oh, ruim alsjeblieft die zakken op. Ruim op.
Komen daar ratten? Oh jezus, oh mijn god, kijk hoe druk het wordt. Ruim die fucking zakken eens op. God jongens, het wordt steeds drukker. Wat een gekke huis, hé. Hier, kijk hoe druk het is. Oh, we zitten nou al in de plus. Echt heel erg druk. Dat is echt moeilijk druk nu. Kom op. Nog 1% en dan hebben we cleaning gedaan. Mooi. Research menu. Wat gaan we nu doen? Restaurants. Big data. Oh ja, ik kon er die sales natuurlijk zien. Ja, dat is ook handig. Allows uncovering of job appliances trades via social. Dus kunnen we zien waar ze goed in zijn. Dus als we gaan naar stats, waar stond dat nou? Kijk, nu kunnen we eindelijk zien hoe en wat. Oh jezus. Kijk, hier zijn ze dus totaal niet in geïnteresseerd. Als je omhoog gaat, dan zie je dat fastfood en movies naar beneden gaan. Maar die coffeeshop gaat omhoog. Heel hard. Kun je ook zien aan de pijl. Als die zeg maar naar beneden gaat, is het niet goed. En dan hoe rechter die staat, hoe meer ze het willen. Dus we kunnen coffeeshop. Maar ja, ik heb er geen geld voor. Kijk, deze doet nu ook gewoon goed. Dus dat is goed. Het is echt heel erg druk. Maar ja, qua winsten valt dat best mee. Ik had wel meer verwacht eigenlijk. Kom op man, we moeten toch wel 2k kunnen maken. Ik wil net zeggen, gisteren, ja, we zitten er al overheen. Ten opzichte van gisteren hadden we 1700 en nu zitten we al op 2200. Kijk, deze gaat ook top man. Wordt ook druk. Maar ja, dat komt natuurlijk ook omdat het kerst is. Ik heb hier zo action figures en board games. Dus dat kunnen we ook doen. Gewoon dit veranderen naarmate de events komen. Oh, dan komt die afvalstaking weer zo meteen. Maar niemand gebruikt mijn wc's. Maar ik krijg er ook geen melding meer over. Dat is wel apart. Dus heb ik het dan toch goed gedaan? Ja, hij is wel actief ook. Maar ja. Als niemand er gebruik van maakt. Of mis ik het? Nee, ik zie niemand erin gaan. Ik krijg wel parkeermeldingen. We hebben wel echt lekker verdiend hoor, jongens. 3500. Dat was geen slechte dag. Hé, wat is dit nou weer? 56%. 1. 0% left unsatisfied will not come back tomorrow. Nou, vriend, dan toch niet. Het is er maar eentje. Wat is onze piek? 45. Dat wegdoen. Oh, mooi. Turn a dirty profit over 2000. Ja, dat heb ik toch al lang. Reward 15.000. Mooi, dankjewel. Ik had toch al lang dat. Kijken, Toy Store. Oké, dus wat we eigenlijk moeten doen is, we hebben nu bijvoorbeeld in de supermarkt, hebben we bijvoorbeeld ook dit soort dingen. Zoals speelgoed en weet ik het allemaal. Maar wat we natuurlijk willen doen, is dat allemaal apart gaan verkopen in aparte winkels. Want dat is ook wat hij zegt. Videogame Store, Toy Store. Net zoals dit, die drankwinkel. Dus dat je in die grocery store, dus de supermarkt, alleen maar eten verkoopt. Dat is op zich ook logisch. Maar ja, het begin van het spel, dan moet je toch
verschillende dingen doen. Want het geld gaat ook als een gek weer weg. Want kijk, we begonnen met 200.000. Binnen de kortste keren zaten we onder de 100.000. En we zitten nu op 90k. Dus dat is ook niet echt... Maar ja, weet je... Het is gewoon een spelletje wat langzaam kan groeien. En ik vind dat altijd wel leuk. Net zoals met Tavern Master was dat. Staat op mijn kanaal trouwens, ga dat zeker even kijken. Oké, kom op. Ik wil een nieuwe dag. Ik wil een nieuwe dag. Wat kunnen we doen trouwens? We zitten hier zo op 4% mee. We hadden trouwens die... even kijken, hoe heette dat? Cleaning Technology. Unlocks automatische floor scrubbers. Wat houdt dat in dan? Moet ik dat zelf doen of... Kijk hoor. Wat we ook kunnen doen, is gewoon één hele grote parkeerplaats bouwen en dan hier gewoon al onze winkels. Maar ja, is dat... Nee, dat is helemaal niet handig, want dan moeten ze heel ver lopen. Dat schiet natuurlijk helemaal niet op. We moeten echt die wegen gewoon eromheen bouwen. Gewoon als een stad bouwen, zeg maar. Denk ik. Ik denk dat dat een manier is. Ja, daar gaan we weer, jongens. De afval wordt wel opgehaald, dat is wel fijn. Hier zo gaat het ook gewoon goed. We hoeven niet nog een cachet erbij aan te nemen. 66% zitten we. En hier zit het op 76, dat is goed. Maar ja, dat was natuurlijk omdat we kerst hebben gehad. Valentijnsdag. Fine dining, candies, jewelry, bar. Ja, ik heb dat allemaal nog niet. Neem aan dat we wel vaker dit gaan krijgen. En ik denk niet dat het heel veel invloed heeft op je spel als je het niet hebt. Het is gewoon dat je erop kan anticiperen en dan gewoon meer geld kan maken. Dat is ook de bedoeling natuurlijk. Maar ja, weet je, we hebben bijna gewoon geen geld meer. Tenminste, 90k lijkt best wel veel geld. Maar als je een fundering bouwt van ik weet niet hoe groot. Als je dit hebt, dan zit je al aan 21k. En dit is klein. Dus dat schiet gewoon niet op. We moeten gewoon meer geld hebben. Snel. Wat kunnen we met objectives doen? Sell 40 different types of products. Turn a daily profit over 5000. 100 customers on site. Make 5000 to sales. Oké. Okay. Dat gaat lekker trouwens. 5000 sales. We zitten nu op 4338. En dan krijgen we 40k voor. Dus dan kunnen we een speelgoedwinkel maken of zo. Dan doen we dat wel. Maken we die hier. Als we die 40k hebben, dat kan wel. Ik heb nog steeds geen melding over de wc's. We kunnen natuurlijk ook wachten en voor een fastfood restaurant gaan. Dat is wel leuk op zich. We hebben zeg maar een supermarkt, we hebben dan een drankwinkel en dan hebben we een fastfood restaurantje. In plaats van ook weer een winkel. Want ze vragen er wel voor. Ze vragen er wel voor, fastfood restaurant. Volgens mij moet ik dat ook weer unlocken eerst. Staat het dan? Restaurant, fastfood. Staat het dan? Ik denk dat het gewoon onder restaurants valt. We kunnen ook die coffeeshop doen natuurlijk. Kunnen we ook doen. Laten we dat doen. Laten we die coffeeshop neerzetten. Dat is ook wel grappig. Hoe ziet dat eruit? Wat hebben we daarvoor nodig? Even kijken. Objects. En dan gaan we naar coffeeshop. Ja, dan krijgen we dus dit soort dingen. Order counter. Veetafel. Ja, dat is een duur geintje dit, jongens. Maar als we die 40k hebben, dan kunnen we het in principe doen. En daar verdienen we natuurlijk ook aan. Hier, kijk. Maar dit verandert dus de hele tijd. Het is niet de hele tijd hetzelfde. Videogames.
Want nu gaat die coffeeshop gaat zakken. Maar ja, als je een coffeeshop hebt staan, dan is het in real life toch ook. Dan gaat het toch ook naar beneden en omhoog. Dus we kunnen hem gewoon bouwen, denk ik. En daar gewoon winst op maken. Want mensen gaan er toch wel heen. Oh, het wordt heel druk in de drankwinkel ineens. Oeh. Waarschijnlijk willen ze dat heel graag. Kijken. Nee, valt wel mee. Bier. Nee, likker gaat naar beneden. Oké. Oh jongens, het duurt me veel te lang. Veel te druk. Kijk, ze hebben ook heel weinig geduld. Patience. Die is nu al helemaal rood. Hallo, doe rustig man. Oh, satisfaction. Ze zijn niet zo heel blij. Waarom is de ene dan zo ontzettend kwaad en de ander niet? Nou, weet je, laten we dan maar gewoon één kassa erbij bouwen. Dan weten we in ieder geval dat dat goed is. Dus dan doen we zo. En dan doe ik manage store en dan doe ik nog één cashier erbij. Laten we gewoon Alexander inhuren, shift planning, juist. Twee cashiers. Dan hebben we Alexander hebben we hier zo. Nee shit, dan moet ik nog een cashier. Oh, of we verlengen hem gewoon. We proberen, kijken wat er dan gebeurt. Laten we het gewoon doen. Dus vanaf morgen hebben we hier twee zitten. Het gaat goed, we zitten gewoon in de plus. 3100. Oké, dus we hebben weer checkhouse-cursus vol. Juist, kijk, dus we kregen een melding van die kassa hier. Dat het gewoon niet genoeg is. Maar dat hebben we nu opgelost, hoop ik. Beverages 100, liquor 60%. Dat is mooi. We wachten eigenlijk tot we die total sales hebben van 5000. Nog 500. Ik denk dat we dat morgen wel kunnen redden. Denk ik. Hoop ik. Kom op mensjes, veel kopen. Hoe zit het ermee met de finances? Ja, het gaat goed. Gaat top. Niks aan de hand. En we komen weer op het werk. Laten we dit wegdoen. Zullen we dan hier nog een vuilnis doen? Is dat handig? Kost wel onderhoud natuurlijk. Garbage pick-up. Weet je, laat het maar gewoon doen. Weet in ieder geval dat het goed is. Dat is voor deze winkel ook, aan deze kant. Dan hebben we voor elke winkel hebben we gewoon een garbage pickup en een delivery. Dat elke winkel gewoon zelf kan functioneren helemaal. Kijk, het gaat nu gewoon zwaar omhoog. Oh, we hebben trouwens nu de staking van het afval. Dus het is over 7 uur afgelopen. Hoe zit het met de sales? Kom op. Ja, het gaat goed. Oh, we maken veel minder geld vandaag. Veel minder geld trouwens. Oeh, we hebben nog niet eens... Misschien komt dat omdat mensen niet meer zo geïnteresseerd zijn in de supermarkt. Je movies is nu natuurlijk... movies is nu heel populair. Als je dan kijkt naar food, fresh meat, fresh bread. Dus het is echt per product en niet zeg maar per winkel wat ze willen. Maar ja, dat kunnen we doen. We zouden de coffeeshop doen. Als ik dat geld heb, die 40k. Kom op, aanmaken. Finances. Ugh, dat is niet veel. Dat is niet veel.
Hopelijk is dat morgen beter. En niemand gebruikt die toiletten. Dus dat is ook niet. Oh, het afval werd opgehaald. Dankjewel. Jeetje jongens, wat is het spel groot. Kijk hoe klein het is. Kun je nagaan dat je dat helemaal vol hebt. Dat je dat allemaal moet managen. Of althans, bij sommige dingen. Oh, 58%. 32. Oh, oh, oh. Vandaar dat we ook zo weinig verdienden. Kan dat nou ineens dan? Oké, we gaan door. We moeten door, jongens. 58, 32. Ugh. Dat is niet veel, maar we kunnen wel vandaag beginnen met bouwen. Hoop ik. Jawel, dat moet wel lukken, toch? Moeten er nog 100? Want dat geld heb je echt nodig. We zitten nog steeds niet in de plus. Ja, echt net gewoon. Nee jongens, het gaat ineens veel slechter. Oké, okay, wat willen ze hebben? We hebben 130k. Fresh bread. Kijk, het gaat hier naar beneden. Zie je dat? Dus het verschilt gewoon de hele tijd. Movies gaat naar beneden. Ja, het ligt gewoon echt aan wat ze willen. Dus zeg maar, elke dag is het gewoon anders. Kijk, want ik zag hier ergens zag ik candy staan. Zie je dat? Gaat allemaal naar beneden. Dus canned food gaat naar beneden. Al onze supermarktdingen gaan naar beneden. Fine dining gaat omhoog. Fast food gaat naar beneden. Oké, jongens. Laten we gewoon hopen. En een coffeeshop bouwen hier. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, dat is het duur, jongens. Maar ja, laten we toch maar gaan proberen gewoon. We zien het wel. Heel duur weer dit. Ik bouw het gewoon te groot, denk ik. Nou ja, eigenlijk niet, want je kunt het altijd upgraden natuurlijk. En het is veel minder nu. Kijk die grafiek. Oh, van die drankwinkel. Hij stort neer. Heel slecht. Nou ja, we zitten wel boven de 1000 profit. En dit kost ook natuurlijk wat. 10.000 moeten we nu voor 50k. We gaan natuurlijk ook nog parkeergelegenheden erbij zetten. We krijgen ook meer mensen, dus meer geld. Oké, okay, wat gaan we doen? We gaan de coffeeshop doen. Maar we moeten natuurlijk wel een deur erin hebben en zodat mensen naar binnen kunnen. Laten we dat aan deze kant doen. Hier. Hier komt hij. Dan doen we hier zo'n prullenbakje. En dan gaan we naar de coffeeshop. En dan doen we de order counter. Laten we die order counter hier doen. Zodat de rij zo loopt. Laten we dan hier zo coffeeshop counter. Even kijken hoor. Laten we die hier in de hoek zetten. Dan heb je cafetafel, je hebt foodcourt, restaurant. Laten we het gewoon simpel houden, jongens. Laten we gewoon dit doen. 200 per stuk. Ja. Oké, mooi. Gaan we dat bouwen? Gaan we dat assignen? Naar een coffeeshop. Gaan we managen en dat noemen we... Coffeeshop. Koffie, hoe gaan we dat noemen?
Laat het gewoon coffeeshop zo noemen. Oh shit, ik moet ook nog storage doen. Oh. Verkeerd gedacht. Dus dan doen we dat hier, denk ik. Ja, laten we dat hier doen. Dan bouwen we een stafdeur. Ja, laten we dat hier doen. Hier is ook een stafdeur. Kom op, bouwen. Ja, dat gaan we niet redden vandaag, jongens. Dus dan draait hij pas morgen mee. Ben ik bang. Ja. Oh shit, wat doe ik nou weer? Ja, wordt morgen, jongens. Nou, bouw die muur erin. Oh, mooi. Dat blijft staan. Dan assignen we dat als storage van de koffiewinkel. Manage. Koffie. Magazijn. Doen we manage. Assign storage dia. En dan doen we de koffiewinkel van 9 tot 6. Higher cachet. Oh, moet ook nog waiters aannemen, hé. Weer stockclerk. Jonathan. Dan doen we Omar. Moet wel iemand die sociaal is. Hij ziet er niet heel sociaal uit, maar... En dan hebben we higher waiter. Want we moeten natuurlijk serveerses hebben hierin. Niet heel sociaal, maar laten we William aannemen daarvoor. Dus als ik dan naar staff ga, we zijn ook van 9 tot 6. Kijk, deze gaat van 9 tot 5. Allemaal tot 6 uur. Yes, mooi. Dus dan hebben we dat ook gedaan. Dus dat wordt lachen. Ik ben benieuwd of het goed gaat morgen. Oké, het gaat omhoog volgens mij. Drank niet. De drank gaat niet omhoog, jongens. Deze die gaat wel weer omhoog. Ik krijg ook bijna Valentijnsdag. Ik hoop dat dit werkt, jongens, want... het kost weer een hoop geld. We moeten ook meer parkeerplek natuurlijk hebben. Laten we er ook voor zorgen nu. Laten we dat... hier bouwen. Dat is ook geld. Veel geld. 300 per weg. Maar ja, is wel belangrijk. Kom op, maak af. Dan hebben we daar zo. Voor de customers wat bouwen. Dus 2 plekken per. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Oké, okay, hopelijk gaat het werken. Ik hoop zo dat dit goed gaat. Upcoming events, major smartphone release. Ja, ik kan daar allemaal niet aan meedoen. Want ik heb dat gewoon nog helemaal niet unlocked. Oké, daar gaan we, jongens. Oh, er zitten duizenden min. We moeten echt heel veel profits hebben nu. Ik hoop zo dat dit goed gaat. Oké, er komt wel iemand in de koffiewinkel, dat is goed. In ieder geval 1 iemand. En ik denk dat we dit gewoon verkeerd hebben gedaan. Dat we dat in de winkel moeten hebben. Oh kijk, ze kopen gewoon donuts en zo. Dat is mooi.
Dat hoop ik. Oh, ik ben er bang voor, jongens. Maar ja, het gaat natuurlijk om wat ze die dag willen. Dus... we zijn wel blij. 67%, dus... dat is goed, maar ja, wij moeten ook blij worden. Weet je, we moeten ook geld verdienen. We zitten in de min nog steeds. Niet echt een heel goed teken, jongens. De koffiewinkel zit helemaal leeg. Nee, dit is niet... dit is niet wat ik ervan gehoopt had. Maar ja, weet je, het kan veranderen. Fastfood gaat ook naar beneden. Zoals we nu een fastfood restaurant hadden gehad, dan was het ook naar beneden gegaan. Ja, coffeeshop, kijk. Gaat naar beneden. Maar ja, er zijn natuurlijk dagen dat dat gewoon skyrocket. Dus dat dat heel hoog is. En dan verdienen we natuurlijk heel veel geld. Dus we laten het gewoon staan. Ik ga het niet weghalen. Maar ik zit wel te denken over die toiletten. Dat we dat gewoon in de winkels moeten bouwen. Ik denk niet dat ik dit goed heb gedaan zo. Wel actief, maar ja. Ik zie er niemand gebruik van maken. En dan blijven ze wel langer. Weet je, laten we het gewoon eruit halen. Laten we dit gewoon weghalen. Ja, dat is goed. Gewoon weg ermee. Klote, sorry. Ik krijg gewoon geen geld terug, hè? Niks. Dat is een hoop geld. Oké, dus daar is het spel wel heel hard in. Je krijgt gewoon geen geld terug. Laten we dan dit doen. Kijken. Zo. Laten we dat maken en dan doen we restrooms. Doen we zo. Doen we daar twee en dan doen we toilet sink. Doen we er ook twee. Doen we assign en dan doen we restroom hier. En dat noemen we dan WC Jumbo. Oké, mooi. We hebben dat in ieder geval gedaan. Er zit in ieder geval een wc in die supermarkt. En ik neem aan dat ze nu wel dat gaan doen. Laten we dan hier dat ook doen. Oh shit, dan ga ik door die rij heen. Oh, sorry. Laten we het dan hierin bouwen. En dan doen we daar een deur in. Laten we dat daar doen. Kijk, daar komt hij weer. Laten we dit weer restroom noemen. Wat is dit nou voor iets raars? Huh? Ik heb toch een foundation gebouwd hier? Of ben ik nou raar? Wat is dit nou voor iets raars? Hè? Dat deed ik toch de eerste keer al? Oké, dat ja. Oké, mooi. Dan doen we restroom. Dan noemen we dat koffiewinkel wc. En dan zetten we daar ook wc's in. Beeld. Restrooms. Toilet cube. 1, 2, 3. Hier zijn twee en dan doen we toilet sinks. Doen we daar ook twee van. Mooi.
Oké, dus dat wordt ook allemaal gebouwd. Oké, kijk of mensen nu wel naar de wc gaan. Kijk, nu gaan ze wel. Dus het moet in de winkels. Dit gaat weer omhoog. Nou ja, omhoog. Hoger als wat we hadden. Drankwinkel, ja. Is een beetje... Maken wel net profit, maar niet heel veel. En dan hebben we natuurlijk de koffiewinkel. Poeh, min 186%. Dat is niet goed. Dat is niet goed. Nee, dat kan veel beter, jongens. Dat is best wel een lastig spelletje, hoor. Maar het is wel leuk. Het is wel een leuk spel. Ja, jongens. Dat was hem weer voor vandaag. Oh, wat een spelletje. Het is best wel lastig, maar het is wel heel erg leuk. Ik ben heel erg benieuwd hoe het de volgende keer gaat. Ben je nou ook benieuwd? Like dan eventjes de video. Abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik je gewoon morgen weer. Doei doei!